Romeinen, vrienden, medeburgers, hoort mij aan. Caesar is dood! Caesar is dood! Ik kom hem begraven, niet hem prijzen. Ik kom hem begraven, niet hem prijzen. Het kwaad dat mensen doen, leeft na hen voort. Het kwaad dat mensen doen, leeft na hen voort. Het goede wordt vaak met het gebeend begraven. Het goede wordt vaak met het gebeend begraven. Laat het zo zijn met Caesar. Laat het zo zijn met Caesar. De edele Brutus heeft u gezegd dat Caesar een tiran was. De edele Brutus heeft u gezegd dat Caesar... Dat Caesar een tiran was. Is hij niet iets te lang? De broek. Voor mijn gevoel is hij net iets te lang. Korter laten maken. Korter. Die broek is niet te lang. Niet te lang? Is te lang. Net iets te lang. Die broek is niet te lang. Niet te lang. Niet te lang? Die broek is te lang. Te lange broek. Die broek is niet te lang. Ik dacht, ik moet hem korter laten maken. Dacht ik. Nee, die broek is niet te lang. Die broek is niet te lang. Hij is niet te lang. In geen geval is die broek te lang. Ik dacht, ik moet hem korter laten maken. Korter maken. Korter. Iets. Die broek is niet te lang. Duister, Dissender. Zadel mijn paarden. Roep mijn gevolgzame. Ontaarde, baasaard, ik zal jou niet ontlassen. Eén, nog heb ik een dochter over. Slaat mij, mensen! En uw onnodelijk gespuis maakt knechten van zijn beter aan! Wee, degene die te laat berouw krijgt. Ben jij daar? Is dit jouw wil? Spreek, meneer! Maak mijn paarden klaar! Oh. Ondankbaarheid. Vijand met je marmeren hart. Gruwelijker als je een kind verschijnt aan het zeemonster. Beste heer, wat is er eens kalm? Jij haat de kiekendief. Mijn gevolg is een keur van mannen met de zeldzaamste talenten die alle bijzonderheden van hun plicht kennen. Met de meest gepaste eerbied dacht ik van hun naam hoog houden. O kleinste fout. Hoe lelijk zag jij bij Cordelia uit. Als een werktuig heb je het raam van mijn natuur gewrongen uit zijn vaste plaats. Met mijn hart alle liefde weggezogen en bij de hal gedaan. Lier, lier, lier. Klop op de poort die je gekheid binnenliet en uit je dierbaar verstand. Ga! Ga, mijn volk! Beste heer, mij treft geen schuld, want ik weet niet wat u bewogen heeft. Dat kan wel, meneertje. Luister. Luister, natuur. Luister, lieve godin. Geef je plan op als het je bedoeling was dit schepsel vrucht te laten dragen. Breng in haar schoot onvruchtbaarheid. Droog in haar optorganen van de groei aan. Haar verschrompeld lichaam mogen nooit ontspruiten en zuigeling haar ter ere. En als ze vol moet zijn, maak haar van verdriet een kind. Het mogen leven en haar een dwars en ontaarde kwelling zijn. Het mogen rimpel stampen in de wenkbrauw van haar jeugd. Met vallende tranen groeven graven in haar wangen. Al haar moederlijke pijn en verdiensten belachelijk maken en veracht. Zodat ze voelt hoeveel scherper dan een slangentand het is een kind te hebben zonder dank.